Ja, de Tietvluug, hè? De Tietvluug. Als het plezier is. Ja, ja. Hey, nou zien we hier nog nooit geweest. Nee? Nee. Oh. We wisten wel veel dat we dan achter de voetbalclub moesten rijden. Ja. Maar ja, de lap de week lap ik doet. Deze lap doet, ja. En daarachter zit mijn baas, Angelo, links, je doet de auto's. Oh. Ik zou bijna zeggen, mogen we even mij rijden, maar... Maar ja. Er staat nu dadelijk achter me geschoten. Ik heb trouwens een vrachtwegentje. Oh, ja, daar stond net al achter dicht, maar of moeten we even instappen? Dan zitten we terug. Geit het met geluid? Mugt het? Zeker. Kom jongens, dat proberen we gewoon. Is dat voor of achter? Voor alles is een eerste keer. Kijk, dan kunnen we namelijk doorpraten. Oeh, dat wat te regelen, met z'n allen. Er stond zich eerst bij de man, die begint stond met een BMW cabrio. Ja, dat klopt. Ja. Ja, Ja. En toen kwam ik aanrijden, met zo'n Oké. zwart golfje. ja, dat is ze niet meer. Nee, dat heb ik niet meer. Oké. Nee, ik ben inmiddels gescheiden. Nog 40 jaar. Maar heeft dat iets met de auto te maken? Ja, ja. Alles nemen ze me af. Hè. Die vrouwen. Oh, Die vrouwen, ja. nog 40 jaar? 40 jaar, ze heeft ze van een op andere dag. Is goed geweest. Toedeledokie. Koekie, ja. En ik ga eens niks verkeerds gedaan. Nee, ik had niks verkeerd gedaan. En dan ken ik dich op die blauwe ogen Dat geluren. heb ik op mijn blauwe ook al geluurd, ja. Ja. Kent ze, wie had ze ook alweer? Kees. Kees. Met Kees. een C of met een K? Met een K. Met een K. Kent ze Kees in de spiegel zien, Mitch? Nee, wat Nee? weer op. Oh, de belt een baas zeker al. Angelo. Hè? Nee, die waren helemaal nooit geweest, die mannen. En het regen, die stappen op en mee in een auto. Die zeggen, moet je van mij rijden? Ja, is goed, kom maar. Dit is van onderweg, weet ze wel. Dan ging je gewoon weg. Oh. Ja, wordt u als koffie, jongens? Dat lusten we wel. Ja? Ja, dan kom. als die een baas dat aanbiedt. Ja. Kim zo ook, Angelo? Oh, moest ik ergens zeggen? Ja, dat is goed. Dat zei hij tegen wel, dat is goed. Wielke? Ja, is goed. Ja, oké, hoi. Kom koffie, jongens. Koffie. Nou, dan stappen we weer goed. Nou, voor alles moet een eerste keer zien, want dit hebben we ook nog nooit gedaan. Dus hij werkst dich. Sinds ik denk 1,5 jaar dat we door zijn. Dus de bis eigen baas, maar de werkt ook voor een baas. Ja. We gaan er binnen. Daar. Oh, in het kantoor. Daar zijn we terug en Dus als ik voor een uitkeer ga kijken, dan moet ik bediek zien. ja, dan was het niet zien, ja. En als je nu de geest van onderdelen, moest je ook weer mee zien. Ik, airco. Ja. Ik, airco. Ach god. Kom binnen, jongens. Hey, Wiel. Op mijn weg. Goeiedag. Die stonden er al op de hoek. Goeiedag. Ja, goeiedag. Na het geworden zeker, hè? Martin, kom Martin. Ja, jij moet bezoeken. Oh, Een beetje maar. dat gaat allemaal koffie? Ja, lekker. Ja? Oh, goed zo. Ja. Ik hoef het dan. Maar is dit nou die een baas? Nee, dat is Nee, Wiel. dat Dat is kunnen we Wiel, dat is wel. Wiel. Oh, Ik werk hier gewoon een beetje, dus we Dus zijn al- gepensioneerd allemaal, dus Ik ken dat niet, maar. ik ben wel 40 jaar getrouwd geweest. ja, dat wel Geweest. Geweest, ja. Ja. Ja, het heeft een beetje pech gehad. Ja. Ja. Dat doen we maar wel, we plagen maar wat aan. Zien dit alle autosleutels? Ja. Even de poorten allemaal voor binnen te komen. Oké. Had je geluk dat er nu niet nodig heeft, want anders dan had je er niet in gekomen. Maar Kees zit nou net tegen mij van als je een keer onderdelen van een auto nodig is, moest ze bij mij zien. Ja. Bij hem of bij Dick of bij Ja, allebei? bij allemaal. Oké. Dus, we hebben ook nog een sloperie in Tegelen op Kaldekerkerweg. Grote autosloperie. Oké. Ja. En hier doen we een beetje handel, van handel naar handel, zal ik maar zeggen. Daar moest ik even uitleggen, van handel naar handel. Ja, dus we kopen van handeleren
En van garagebedrijven. En we doen dat weer door voor export of voor... Op de fiets. Dus Ja. als er bij de garage wat ingerold wordt Ja, en daar kan er niks meer mee. nee, dan belt de ons op en dan kun je kopen dat. En En die giet dat- kregen te veel voorraad, hè. Die hebben gewoon te veel auto's en dan moeten we dat... Ja, joh, ik zeg het nog tegen je, ze kent je me nog. Ik zie van een paar jaar terug had ik me toch ook gefilmd. Weet niet. Wow, Ja. wie een keer van die crematie nou, wat van de Stroten. Wie in die pers is gekomen. Oh ja, Dat ze, ja. ik had net van de crematie, toen stonden die bij Rick. Ja, nou sticht dat zeer te van. Toen filmen. kwam ik van de crematie af. Nou giet me dat lampje weer branden. Ja. Maar Had je- hem, dat is 2-3 jaar geleden, dat is veel langer geleden. Oh, Gewoon dadelijk even in mijn archief Ik ben en dat nog... opzoeken. Ik ben nog een van de stadsomroep heb ik ook eens een keer een film gemaakt met een oldtimer. En dan zien we met van de stadsomroep rond gereden werd ze wel. En, Hoe lang is dat geleden? Want daar heb ik vroeger ook gewerkt. ja, toen werkte ze dicht hoor. Echt hoor? Je had er nog alweer. Was dat met de weegwiezer of zo? Nee, dan kwam de carnaval zat toch soortelijk in Houblier. Oh, zo. Oh, ja. kwam die en hij zo'n oldtimer in de schap staan door. Wil iedereen koffie, jongens? En, Wil ze een beetje drinken? Nee, ik hoef Of iets? Oh. Wil zich de melk sokken in? en Zwaar toen, als vandaag. Zwaar als ze Ja, dank je. alsjeblieft. Dank je. en toen Sokken erin? hebben we de... Ja, dan zien we ermee rondgereden. Einde loog er op de grond zo en dan moest ik zo rondkrijgen gaan door hoofd. Ja, en dat ze bij mij altijd kregen ze wat ze met de Venlo en zo. Ja. En filmen die allemaal van tevoren daar. En dan waren, wie had ook alweer, Op de Groenwegen al noemen ze een naam, dat uit nodig van zichzelf filmen. Toch niet van Ketelings of wat? Nee. Oh. Dat uit dat nou niet meer. Dat uit nou alleen maar filmen voor bedrijven. Oh. Dat, Nou, zeg ik niks. Maar hoe lang doet dit werk al? Al mijn ganse leven. Ja? Ja. In de autohandel? Ja, ik heb er altijd erbij gedaan, er even bij wel. Ik heb 40 jaar bij de Shell van de vrachtwagen gereden. En ben ik met 60 goed kunnen scheiden en hebben we de deelshore erop in gezet. En dat Dus was toen... 40 jaar op de vrachtwagen. En dan ben ze eigenlijk klaar met werken en dan Ja. zit ze nog hier in een kantuurtje. Ja, wat ze doen anders de hele dag. Ja, weet ik niet. Is ze geen leuke vrouw of zo? Ja, wel, die heb ik heel leuk. Dat speel ik al veel te veel, maar... Ja, als de hele dag toe is, misschien dat is ook niks. Nee, snap ik. En ik heb altijd met Angelo, die er nou in zit, met zijn vader, heb ik altijd hebben we dat samen gedaan. Oké. En dat is altijd goed bevallen en we zijn altijd bij gebleven vanaf 18e jaar, wil ik maar zeggen. Hey, en waar kent je elkaar van? Ook van hoe het werk, van hoe het een handel? Ik heb jullie ook al jaren. Oh. Hij is ook een houbliertje, dan wat zo weet je met auto's en zo'n jongen die ook rijden en ja, dan kwamen die bij de garage. We zijn begonnen met autobedrijf Urbanus op Valtenstraat. Nou, eigenlijk op de dingen storen hebben we, joh. Op de Urbanusweg. Ja, op Banesweg Zo zijn we begonnen. Want de automobiel. urbanen schuiven het niet meer. Nee, Ja, dat hebben we wel, maar dat is overgenomen. de Bergman zei dan oerdeukerie jonger aan de Maas, dat werd ze toch wel. Nee. Nee, dat weet ik Maar Die maakt niet hoeveel zo veel. houthandel van Gassel zo. Neem vooral niet te veel namen. Ja, maar dat is toch geen reclame meer. Dus, Nee, nog niet meer, maar dadelijk is de namen nemen wat wel reclame is. Dan Die worden- zien er allemaal naar, die mannen. Maar Dus, dit moest er wel beginnen te zetten, want wij zien hier nog Ja, maar- nooit geweest. Ja, maar één weet is Maar het de- goed te vingen. Dat is Ja, maar ik zeg onverstandig. net tegen Kees van, het is dat we eens een keer achter de voetbalclub gereden zien, wat Ja. anders kunt zien. Maar wat je goed vinden we dan net Ja, over, hoor. weer ga je altijd maar een beetje... Oh ja, zo, na de vingerwerk. Ja, en toen dachten we van, want we zogen de deur openstaan en Ja. een bord van Er zitten... iets aan de Maas of zo. Ja, maar er zitten nog wel drugsverslaters. Ja, allemaal moeilijke Problemen, voetballen, problemen, mensen die ja, hebben daar in een ja, hoes en dan zitten ze met een maand of 6 Ja. zitten die Ja. daar in een hoes. En dan en die weer onder begeleiding weer die wonen die door, zo Oké. zeggen. Ja, er hangen in ieder geval genoeg camera's. Ja, want die moeten Heb daar je die ook? ja, Hebben we ook. Ja, Ja? ja. Ja, ja.
Ja, want moest je nog een beetje oppassen als ze de deur achter de Nee, dicht trekt? voor mij. We hebben nooit geen moeilijkheden. Nooit, nee. Nooit. Ze zijn altijd... we zien gewoon mensen, we zien geen criminelen. Nee, maar dat ze niet bang of ze zien dat ze die geen wat weghalen of zo. Ja, Dat maar is zo is de poordigheid. We hebben 2 levensgevaarlijke hunden hier. Oh, Die gaan gewoon naar los, die vreten die op. Ja. oké. Weg. Maar die hebben nog gegeten. Die hebben Dan hier. wie moet er daar ook naar de boete. Dan bij de buurman van mij zit je nog geweest, Frans Keunen, in Houwelier, Ja. de buurman. Ja. Ik woon even de slechter was. Nee, De Rutte. Ja, ja, Dat ja. wordt weer langs, dat wordt weer langs. Ja, de Erm jongens zien wij. Ja, je ziet de arm jongens. Ja, Ja. dat hebben we zo heiten wij. Dat van allemaal. De vriendengroep. De vriendengroep al vanaf de kleuterschool zijn we bij jij eigenlijk. Alle 6 Houwelierse jongens.